Hey, hi. Hoi. Hoe gaat het? Niet zo goed. Oh, waarom niet? Mijn oom is overleden. Oh, gecondoleerd. Dankjewel. Mag ik iets vragen? Ja? Is jouw oom donor? Donor? Wat is dat? Als je doodgaat, kun je soms organen geven aan iemand anders. Zoals je hart of je huid. Ah, oké. Ik weet niet of mijn oom donor is. En jij? Wil jij donor zijn? Ik? Tja, dat weet ik niet. Denk er maar over na. En sterkte. Bedankt.